Het is 20 april 2025. Ik ben weer eens op studiereis. Ditmaal met bestemming Oezbekistan en Tajikistan. We maken een tussenstop in Warschau. En na een nachtje vliegen komen we in Tashkent, de hoofdstad van Oezbekistan. We worden opgewacht door Timur Lenk himself. Hij was een krijgsheer in de 14e eeuw en wist met veel geweld een groot rijk in zijn macht te krijgen. Gelukkig gaat het er nu wat vriendelijker aan toe. Sinds de onafhankelijkheid van Rusland speelt het moslimgeloof weer een grote rol. We zien dan ook veel moskeeën die vaak van recente bouw zijn. Zoals de moskee in dit complex. Die werd geheel opnieuw gebouwd in 2007. En zoals in elke moskee moeten de schoenen uit. Na deze korte indruk van Tashkent stappen we in de hoge snelheidstrein richting Bukhara. Bukhara is one of the oasis city in the world, and it's located in the middle of the desert, and it's a beautiful. There is more than 50 sites like mausoleums, madrasas, mosques, minarets, and others. Dankzij een systeem van kanalen is deze woestijnstad goed voorzien van water. Zoals bij dit uitgaansplein in het hart van de stad. Dit gebouw was geen religieus gebouw, maar een handelspost. Dat kun je zien aan het feit dat er dierenfiguren op zijn afgebeeld. It's said that this one is the most oldest mosque in Bukhara, 8th century. And it says, historian says that this one was the mosque of the Zoroastrian also. That's the previous religion before the Islam. Toen de Mongoolse krijgsheer Genghis Khan Bukhara veroverde, keek hij omhoog naar de minaret. Zijn hoed viel op de grond en hij bukte om hem op te rapen. De soldaten om hem heen dachten dat hij een buiging maakte uit respect voor de minaret en ze lieten het bouwwerk daarom ongemoeid. Daarmee is dit de oudste en hoogste minaret van het land, gebouwd in de 11e eeuw. De volgende dag bezoeken we deze burcht. Oorspronkelijk gebouwd in de 5e eeuw na Christus. Hij huisvestte de elite en vormde een plek waarin men zich bij gevaar uit de omgeving kon terugtrekken. Het was een stad in een stad, met winkels, woningen, moskeeën enzovoort.
en nu het domein van toeristen. En natuurlijk had hier ook de emir zijn troon, die toevallig vandaag wordt opgevolgd door emir Jules. Slechts een klein deel is gerestaureerd. De rest is er nog in de vorm van ruïnes. Dit is van heel andere orde. Het is het paleis van de laatste emir van Boekhara in het begin van de 20e eeuw. Oezbekistan maakte toen deel uit van het Russische Rijk en de Russische invloed is dan ook te zien in de architectuur. En ook in de inrichting van de kamers en het park. We gaan weer verder en de reis begint steeds meer op een feestje te lijken. Onderweg pauzeren we vlakbij een caravanserai. Dat is een handelspost van indertijd de zijderoute. Hier overnachten ooit de handelaren en werden goederen opgeslagen en verhandeld. Ze hadden ook koel water nodig en daarvoor was dit gebouw. Door de vorm kon het schaarse water onderin koel blijven. De warme lucht ontsnapte door de openingen bovenin de koepel. Dit kleine stadje is Nourata. Voor Oezbeken is het een pelgrimsoord. Het is onder meer bekend door een heilige bron naast 2 moskeeën. Het water dat uit de bron stroomt is permanent 19 graden en zou wonderen kunnen verrichten. Achter dit mausoleum zien we de resten van een burcht die rond 327 voor Christus door Alexander de Grote gebouwd werd. Hij stond op een hoge heuvel, zodat hij makkelijk te verdedigen was. De details zijn verloren gegaan, maar hij wordt nog veel beklommen. Niet in de laatste plaats vanwege het uitzicht op het stadje en de omgeving. Hoppa, nog eentje. Zo doe je dat. Ja, huppakee, niet geen gezeur. Wop! Nog een eindje verder gaan we kamperen in comfortabele tenten. Не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, прекрасная далеко, я начинаю путь. En we maken ons klaar voor een bijzonder uitstapje.
Aydarkul is een lang en smal meer vlak bij de grens met Kazachstan. Het is ontstaan in de Sovjet-tijd als een soort overloop van een irrigatiesysteem. Daardoor zijn er hoogteverschillen van het water en lijkt de waterlijn wel wat op ons Noordzeestrand. Na aankomst in Samarkand doe ik nog even corvée en dan ga ik op tijd naar bed. De volgende dag gaan we vroeg uit de veren, want we hebben een vol programma. Timur Lenk maakte deze stad de hoofdstad van zijn grote rijk. Bouwmeesters uit het hele land werden hier naartoe gehaald. En hij maakte gebruik van ambachtslieden die hij tijdens zijn veroveringen gevangen liet nemen. Deze moskee bouwde hij ter ere van zijn belangrijkste vrouw. Hij had geen machines, dus hij liet meer dan 90 olifanten overkomen uit India voor het zware sjouwwerk. Zelfs een standaard voor de Koran ontbreekt niet. Immers, de Koran mag de grond niet aanraken. Ook rijke moslims gaan dood en voor hen is er een memorialcomplex gebouwd. Na een eindje klimmen komen we bij een soort straat met vele mausoleums naast elkaar. Natuurlijk zien we er de graftombes, maar ook de bouwkunst is heel bijzonder. En je kunt er ook goed flaneren. Weer een eind verder vinden we deze watermolen. Hier wordt papier gemaakt van de vezels van moerbei. Ooit was papier belangrijke handelswaar op de zijderoute. En we gaan nog even naar de markt, of bazaar zoals dat hier genoemd wordt. Er is echt van alles te koop. Dat maakt het kiezen soms wel moeilijk. Het hart van Samarkand is toch wel het grote plein, Registan genoemd, ofwel grote zandvlakte die hier eens was. Ulugh-Bek, de kleinzoon van Timur Lenk, maakte dit plein tot een centrum van onderwijs. Het wordt omgeven door 3 madrassa's. Dat zijn Koranscholen. Zo'n madrassa bestaat uit een vierkant plein
omgeven door een soort van kamers. Dat waren de leslokalen en ook de huisvesting van de studenten. Dit is de Ulugh-Bek Madrasa, te herkennen aan de sterren op de gevel. Astronomie was een specialisme van Ulugh-Bek. Het is nu een onderwijsmuseum. En Ulugh-Bek is er ook, samen met 2 studenten. Als de avond valt, ondergaat het Registanplein een gedaantewisseling. Het is tijd voor de landverhuizing. De bus mag niet mee, dus we gaan lopend de grens met Tajikistan over. En Sabrina is heel blij dat ze weer in haar geboorteland is. Dit is Sarasm. Dat betekent waar het land begint. Het is een archeologische site die getuigt van de eerste menselijke vestiging in dit gebied. De ruïnes zijn zo'n 5500 jaar oud. Zij tonen de eerste voorstedelijke ontwikkeling in deze streek. Ook nu nog wordt het netjes onderhouden. Op weg naar Iskanderkoe zien we een totaal ander landschap dan in Oezbekistan. De smalle wegen door het hooggebergte vragen de nodige aandacht voor onze chauffeur. We slapen in een soort bungalows bij een groot meer op meer dan 2000 meter hoogte. Dat vraagt natuurlijk om wat sportieve activiteit. Het meer zelf wil ik ook graag van dichtbij zien. De bergtoppen eromheen gaan tot ruim 5000 meter hoogte. Hey! Op naar de volgende bestemming, de hoofdstad Dushanbe. Maar onderweg stoppen we eerst bij een dorpje, althans wat er van over is. Want het grootste deel ging verloren door een grote steenlawine. Maar in het zomerseizoen wonen er nog mensen.
en ik word er gastvrij ontvangen. Ik mag een kijkje in de keuken nemen. Hallo, met mij? Dit is een soort Tajikse kefir, gefermenteerde melk. Good, ja. En zo wordt boter gemaakt. Zo maken ze van alles zelf. De benodigde melk wordt geleverd door de eigen koeien. Deze tunnel wordt ook wel de tunnel van de dood genoemd, onder andere vanwege de schaarse verlichting. Maar het is de enige Noord-Zuid-verbinding, dus we moeten er wel doorheen. Maar we hebben het overleefd. We komen aan in de hoofdstad Dushanbe. Een eeuw geleden was het een dorpje met 3000 inwoners. Nu zijn dat er ruim 1 miljoen. En we zien veel pracht en praal uit de Sovjet-tijd. Onder andere het Navrouz-paleis. Het wordt wel het grootste theehuis van Centraal-Azië genoemd. Het heeft 12 zalen, elk in een andere stijl. Het wordt behalve voor toeristen gebruikt voor allerlei belangrijke bijeenkomsten. Zoals in 2019. Toen had president Ramon allerlei leiders uit Centraal-Azië op bezoek. Onder andere Xi Jinping, Poetin en Erdogan. Maar nu nemen wij hun plaatsen in. In de hele stad worden we gadegeslagen door de president Ramon. Maar ook de oprichter van Tajikistan, Ismoil Somoni, houdt een oogje in het zeil. In zijn hand heeft hij 7 sterren. Dat zijn de 7 provincies en de 7 sterren in de vlag. We passeren de Nationale Bibliotheek en duiken dan het nachtleven in. De volgende dag gaan we op bezoek bij een school. Het interieur geeft een vertrouwd gevoel. Lange gangen met bekende platen aan de muur. Een bibliotheek. Een kantine met meer of minder aandacht voor gezonde voeding. En een gymzaal. Ook nu maken we er weer een feestje van.
In het klaslokaal vertellen de leerlingen ons over hun land. Tajikistan has 93% of Tajikistan are surrounded by mountains, and only 70% of Tajikistan surrounded by flat or the other ones. Tajikistan is natural country, and we can travel all over our country and see more beautiful natural places. En wij dus ook. So, okay, let's go on. This country is a very small country, a tip on the map, and it's only about 40,000 square kilometers. And Tajikistan is much bigger, isn't it? In Holland, when I look out of the window, I see flat land and water and nice houses, quite different from your houses. Net als bij ons is er van tijd tot tijd een ontruimingsoefening. Hier kreeg ik het verzoek om even niet te filmen. Niet ver van de stad is de Hizorburgt. Ook hier gebouwd op een hoge heuvel die eigenlijk kunstmatig is. 2500 jaar geleden was hier al een nederzetting. Steeds weer waren er vernielingen. De huidige poort stamt uit de 16e eeuw en ook het interieur is veel recenter en heeft vooral een toeristische functie. Het uitzicht is bijzonder en je kunt er leuk paardrijden. Van al die indrukken krijgen we honger en we gaan op zoek naar een plekje om te eten. Maar we moeten zelf wel even meehelpen met klaarmaken. Daar is water aan het koken. Daar gaat het denk ik in. Nou is het. Drukken en dan naar voren schuiven. Nee, je bent al te lang door. Ik pak al het. Je houdt alleen maar op. Ja, die zijn al gedaan. Lekker soep. Oké. Если без тарелок, им просто неудобно. Не-не-не, то есть порционные, да, можно. Мы что такой De volgende morgen gaan we vroeg op pad naar een spelletje Tetris. En weer door die enge tunnel.
In Couillant overnachten we in een hotel aan de rivier. Het heeft wel iets van de IJssel. Couillant is een leuk stadje om doorheen te slenteren. En natuurlijk is er ook een bazaar. En, jawel, een burcht. Ook deze burcht is vele malen vernield geweest en herbouwd en is dus ook voer voor archeologen. De binnenplaats ziet er modern uit, compleet met moskee. Maar er is ook een deel dat nog veel oorspronkelijker van aard is. Vandaar heb je een mooi uitzicht over de stad. Het is weer tijd voor een landverhuizing. Ook nu moeten we lopend de grens over. En veel paspoortstempels later stappen we weer in de Oezbeekse bus. We passeren een stuwmeer. Het is een reservoir dat voor de irrigatie van de regio Tashkent zorg draagt. In Tashkent is het weer eens tijd voor lunch. En dat wordt een echte Oezbeekse lunch. Dit is plov, het nationale gerecht. Tashkent heeft een televisietoren. En als ik een toren zie, dan wil ik erop. Gelukkig is er een lift. De metro in Tashkent is bekend vanwege de architectuur van de stations. Ik besluit een ritje te maken. En de metro brengt me naar... Inderdaad, de bazaar. Gewoon zo. De bazaar van Tashkent is misschien wel de beroemdste van allemaal. Hey, jullie ook hier? Hoi. Na de bazaar is het alweer tijd om te eten. Nu speciaal, want het is ons laatste avondmaal.